Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator en wij nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor de geschiedenis van de gemeente Veldwacht in Zeeland. Met wie heb ik het genoegen? Alfred Kort uit Sireneris Kinderen. Oh, daar ben je geboren? Nee, daar ben ik niet geboren. Ik ben wel in de gemeente Goes geboren. Ah, ja. In oktober 1955. Ik ben 65 jaar oud. Ah, ja. Geboren en getogen Goesenaar, althans deels getogen. Ik heb dan 5-6 jaar in Amsterdam gewoond en toen ben ik weer teruggekomen naar het ouderlijk nest, zoals zoveel Zeeuwen. Oké, en wat heb je daar in Amsterdam? Dan heb ik geschiedenis gestudeerd aan de Vrije Universiteit. Oké, en ben je ook nog verder gespecialiseerd ergens in? Nou, mijn belangstelling gaat vooral uit naar de 19e en 20e eeuw. De afgelopen 2 eeuwen geschiedenis, algemene geschiedenis. En ik probeer zoveel mogelijk aan lokaal onderzoek te doen om een invulling te geven aan die algemene geschiedenis. Dan wordt de geschiedenis goed zichtbaar. Hè? Aan de hand van concrete dingen kun je zaken uit de algemene geschiedenis illustreren. En dat kan hier in Zeeuws-Vlaanderen, dat kan op Zuid-Beveland, dat kan eigenlijk overal. Overal waar ik me bevind. Eigenlijk zou ik naar een lokaal archief willen om de geschiedenis daarvan uit te spitten. Ja, maar dat is eigenlijk best bijzonder, want ik heb natuurlijk ook heel veel belangstelling voor geschiedenis. Ja. Maar er zijn heel veel boeken geschreven over de steden. Ja. Toch? Dat klopt, ja. Ja, klopt. maar jij gaat echt voor de lokale... Ja, ik ga voor lokale geschiedenis en de geschiedenis van het platteland is dan toch een beetje, ja, hoe zeg je dat, stiefmoederlijk bedeeld geweest. Ja. In vergelijking met de geschiedenis van de stad. Dat is ook wel verklaarbaar natuurlijk, daar is het meeste materiaal te vinden in steden. En bovendien, daar zijn waarschijnlijk ook professionele historici actief die een belangrijke rol spelen op dat gebied. En die ook ontzettend veel hebben geschreven, waardoor het lijkt alsof de geschiedenis alleen in de stad zich afspeelt. Ja. Dat is een beetje vreemd, want 60-70% van de bevolking, ook nog in de 19e eeuw, leefde in Nederland althans op het platteland, in de dorpen. Dus daarom is dat dorpsgemeenschapsleven zo ontzettend belangrijk. Nou, binnen die dorpsgemeenschap speelt de persoon van een veldwachter, waar ik me 4 jaar lang heb bezig gehouden in het onderzoek, speelt een cruciale rol. Ja. Want dat is eigenlijk het verschil, als mensen mij vragen wat nou het verschil is tussen bijvoorbeeld een politieagent en een veldwachter. Ja, maar ik zie daar 2 foto's. Kun je die even tonen? Zeker. De camera, even oplichten? Natuurlijk, ja. Deze, dat is een portret van mijn opa, die later politieagent werd. Dat is de vader van jouw vader? De vader van mijn vader, dat klopt. Adriaan Kort, die eind 19e eeuw werd geboren. Ik meen in Vlissingen. Zijn voorouders, via zijn moederskant, kwamen trouwens van Zeeuws-Vlaanderen. Maar die werd in 1914, op 18-jarige leeftijd geloof ik, opgeroepen om naar Zeeuws-Vlaanderen te gaan. Omdat Nederland zich voorbereidt op een oorlog. Een oorlog die, godzijdank, buiten onze grenzen is gebleven. Maar waar wij wel de invloed hebben van ondervonden. Nou, in 1914 vertrok hij daarnaar. Toen is deze officiële foto gemaakt met naast hem zijn verloofde, mijn latere oma, Kort. En de man werd, toen hij ontslagen werd uit militaire dienst, keerde hij terug naar Goes. En toen werd hij in 1920 politieagent in Goes. Oh. Vandaar. En dit is zijn foto. Ja. Zoals hij in functie was, eigenlijk niet. Zijn hele gezicht is hier een beetje weggevallen. Ja. Dat is dan ongeveer, denk ik, in de jaren 30 genomen, toen hij dus politieagent in Goes was. En de politieagent was in de stad eigenlijk wat de veldwachter was voor een plattelandsdorp. Er was wel enig verschil, want een veldwachter volgens mij op het platteland, die had veel meer speelruimte dan een politieagent in de stad. Want die had een commissaris van de politie boven zich en die moest samenwerken met andere collega's, wat mijn opa wel moest. Maar een veldwachter was een figuur die eigenlijk in zijn eentje, ja, ik wil niet zeggen de baas was in zijn dorp, want boven hem stond de burgemeester, die hem ook iedere keer aanstuurde wat hij allemaal moest gaan doen. En dat was heel veel, maar daar komen we later nog wel op. Ja. En die kon in zijn eentje, had hij toch het idee dat hij gewapend met een sabel, met een keurig mooi kostuum, deed hij zijn dagelijkse ronde door het dorp en werd hij toch gezien als de verpersoonlijking van het gezag. Ja. Dus die man die was eigenlijk de baas in zijn eigen koninkrijkje. Ja, eigenlijk als verlengstuk van de burgemeester of noem maar op. Nou, natuurlijk het mooiste voorbeeld uit onze jeugd, dat is natuurlijk Zwiebertje, hè? Ja, dat klopt. Dat is inderdaad Zwiebertje. Zo ben ik er misschien, dat is een tweede insteek om uiteindelijk op dit onderwerp te komen. Zwiebertje is een figuur die nog altijd tot de verbeelding spreekt. En zeker Bromsnor. Het verhaal gaat, en ik weet niet in hoeverre dat waar is, dat is natuurlijk ook later weer aangedikt, dat toen die toneelspeler die Bromsnor speelde, Lou Geels was dat, die werd een keer aangehouden op straat omdat hij een verkeersovertreding had begaan.
En toen zei hij, ja, maar ik krijg geen bekeuring, want weet je wel wie ik ben? Ik ben Bromsnor zelf. En zo'n politieagent of een veldwacht, die geeft je toch geen bekeuring? Ja. En ik weet niet hoe ver dat nou gespeeld was, want hij had hij gevoel voor humor. Of die had zich zo ontzettend geïdentificeerd met zijn rol van politieagent of veldwachter, dat het hem serieus was. Ja, dus eigenlijk voor de kinderen, nou, of de kleinkinderen, het thema was Zwiebertje. Hè? Ja, Zwiebertje was een soort landloper met zaagtje. Ja. En ja, dat was een gebeuren op de tv toen wij jong waren. Ja. En daar ben je eigenlijk ook op verder gaan Daar ben ik zeker op verder gegaan. Het leuke is trouwens weer dat al die Zwiebertjesafleveringen opnieuw weer worden vertoond via allerlei kanalen. Er zijn opnieuw dvd's uitgebracht waarin de complete serie van Zwiebertje te zien is. Ja. Nou, je hebt een aantal foto's opgestuurd en je ziet hier nou een hele mooie. Dat is een hele mooie, dat is een veldwachter van Kattendijke. Ik zeg het verkeerd, Wilhelminadorp. Dat is eigenlijk een dorpje tussen Goes en Kattendijke. Clichéfoto was dit van veldwachter Arnoldi. Ja, zo kennen we eigenlijk die veldwachter. Die veldwachters die hadden eigenlijk eenzelfde uniform aan, zoals je op die foto kunt zien. Vrij sober, nauwkeurig voorgeschreven. Veldwachter zo'n uniform kostte een vermogen. Nagaan, om een idee te geven, dat totale kostuum, rok, de sabel, de pet, een stel kousen, slopkousen en dergelijke, die moesten jaren meegaan. Schoeisel ook, dat was vaak het schoeisel van de voorganger dat nog gedragen moest worden. Kostte ongeveer 220, 240 tot 250 gulden. Kun je zeggen, nou dat is niet veel, maar dan te bedenken dat zo'n veldwachter in totaal slechts een salarisgenoot per jaar van 300, 350 gulden. Toen nog in guldens gerekend. Maar hij hoefde zelf dat kostuum niet te betalen? Nee, dat hoefde niet betaald te worden, zeker niet. Dat kreeg hij van de gemeente, maar hij kreeg dus wel nauwkeurig de instructie dat hij ontzettend nauwkeurig en ontzettend voorzichtig moest zijn met dat kostuum. Dat het ook onder geen voorbehoud in de was mocht worden gedaan en zomaar worden opgehangen. Ook wel leuk, want een van de dingen waarmee een veldwachter vaak te maken kreeg, dat was dat er wasgoed was gestoten dat aan de lijn hing. En dan denk ik, ja, met mijn moderne kop denk je van, ja, wie steelt er nou een t-shirtje van een tientje of van 20 euro dat iemand bij Zeeman kan kopen? Maar dat was in die tijd heel anders, dat was allemaal confectiekostuum, dus dat was eigenlijk heel kostbaar. Dus dat was ook vaak, dat was zeer aantrekkelijk om gejat te worden. Ja. Dus een van zijn taken was ook het nauwkeurig nagaan of mensen zich niet schuldig maakten aan die diefstal. Maar ze hebben ook allemaal een snor, baarden? Ja, bijna allemaal. Dus bijvoorbeeld die tweede veldwachter die u hier ziet, die ziet er wat anders uit. Dat is een rijksveldwachter, ik meen uit Isaac Papen, nog niet uit Zeeland, die kwam uit Goeree-Overflakkee. En dat is geen gemeenteveldwachter, maar dat is een rijksveldwachter. Die was wat mooier gedecoreerd. Nou, een gemeenteveldwachter moest orde houden in de eigen gemeente. En een rijksveldwachter is een klein beetje te vergelijken met de marechaussee. Die kreeg de opdracht om daarbij te staan waar de gemeenteveldwachter alleen het niet aankon. Of waar zoveel trammeland was in de gemeente, of waar zo'n slechte veldwachter was, want die waren er natuurlijk zat, dat de rijksveldwachter tijdelijk diensttaak moest overnemen. Okay. En die rijksveldwachter die werd aangestuurd door een ander ministerie dan een gemeenteveldwachter. Een gemeenteveldwachter viel onder een burgemeester en zo'n rijksveldwachter viel onder de minister van Justitie. Terwijl die gemeenteman onder het ministerie van Binnenlandse Zaken viel. Marechaussee kwam er nog een keer bovenop, was ongeveer te vergelijken met de rijksveldwacht, misschien wat technisch. Maar die marechaussee die werd er weer aangestuurd door het ministerie van Oorlog. Zoals het ministerie van Defensie toen nog terecht heette natuurlijk, want die hield zich voornamelijk bezig met oorlogszaken. 3 verschillende ministeries om in die gemeenschappelijke politiepot te roeren. Nou, dat was nog onoverzichtelijker dan de nationale politie van tegenwoordig om pogingen te doen om die bijeen te brengen. Hoe was dan die positie van die burgemeester erin? De burgemeester die kon eigenlijk alleen de gemeenteveldwachter aansturen en die burgemeester die ging eigenlijk ook over de ordehandhaving binnen zijn gemeente. Die rijksveldwachter had de burgemeester zelf niks over te vertellen. Dat ging over de officier van justitie, die kreeg daar zaken van. En de commissaris van de Koning? De commissaris van de Koning stond dan weer boven de burgemeester. Die ging over de aanstelling en benoeming van die gemeenteveldwachter. Die moest dat goedkeuren? Die moest het goedkeuren. En in de praktijk was een burgemeester natuurlijk altijd degene die goedkeuring, althans die een kandidaat voordroeg. Ja. En in 9 van de 10 gevallen werd door de burgemeester voorgedragen kandidaat ook wel benoemd. Ja. Maar er waren genoeg uitzonderingen hoor, het was geen automatisme. Want dat was een punt.
hoe werd iemand veldwachter? Hè? Wie benoemde je nou? Ja, dan Er moet je een soort ontzettend veel animo. reglement hebben. Ja, er was een reglement waarin duidelijk voorwaarden stonden voor aanstelling en dergelijke. Maar als er een veldwachtersfunctie vakant kwam, na verloop van tijd, dan volgde een advertentie in de krant. En er kwamen er vaak wel 60 of 80 mensen op af. Dat waren vogels van diverse pluimage. Daar zaten landarbeiders bij, daar zaten metselaars bij, daar zaten kooplieden bij, daar zat van alles bij. En ze waren wat dat betreft eerlijk. Ze zeiden soms niet van we doen dit uit een roeping, hè, veldwachter. Nee, we doen het omdat we een groot gezin hebben, bestaande uit een huisvrouw en 7 in armoede zijn opgevoede kinderen of wat dan ook, die hulpbehoeftigen. Dus eigenlijk zeiden ze gewoon, we doen het voor de pingels. Ja, voor de poen. Ja. En een veldwachter die zou denk ik een goede kans maken, althans dat dachten de meesten zelf, als ze werden benoemd in de gemeente waar ze ook woonden en waar ze waren geboren. Ze dachten, nou dan kennen we de zaken, hè, dan zijn we op de hoogte van het rijden en zeilen van de bevolking. Maar de commissaris van de Koning, die had er zo zijn bezwaren tegen, want hij zei van ja, dat kan ik nou wel doen. Maar als ik het doe, dan bestaat het gevaar dat zo'n man veel te willekeurig wordt. En dat hij een vriendjespolitiek gaat uitoefenen. Er zijn schitterende voorbeelden van hier op Zeeuws-Vlaanderen ook, waarin de burgemeester werd overspoeld is wat overdreven, maar geregeld toch anonieme brieven te zien kreeg. Achter die rug van die, waarin zij achter de rug van de veldwachter om. Anoniem geschreven ook, hè, van een bewoner uit Klingen, of een bewoner uit Hontenisse, of een bewoner uit Schoondijken. Waarin zei van nou, als er nou nog een keer een nieuwe veldwachter wordt benoemd, dan wil ik wel dat hij wat met minder onderscheid van zaken mensen een bekeuring gaat geven. Want een buurman van mij, die deed iets en die kreeg geen bekeuring. En ik deed precies hetzelfde, zo opgeschreven zoals ze konden schrijven, dus fonetisch schrift zeg maar. Alfabet, precies. En ik kreeg voor dezelfde overtreding een bekeuring. En dat pik ik niet en dergelijke, getekend, gegroet en dan een krabbeltje, een kruisje eronder. En dan staat er vaak in de archieven met aangetekend door de betreffende ambtenaar die zo'n brief ontving, wegleggen. Om aan te geven. Dat is helemaal niet waar. Nee, precies. En afgezien daarvan, op dit soort anonieme aantijgingen gaan wij echt niet in. Als we dat gaan doen, nou, dan kunnen we überhaupt niet aan beginnen. Dus maar Albert, heb je dus echt in die archieven, heb je zitten spitten, ja. Maar is dat allemaal bewaard gebleven? Dat is allemaal bewaard gebleven. Althans, het grootste gedeelte is bewaard gebleven. Op het Zeeuws archief in Middelburg. Oh, dan moet je voor naar Middelburg? Ja, dan moet ik voor naar Middelburg. Dus kun je bijna alles vinden wat betrekking heeft op veldwachters, omdat dat archief van de commissaris van de Koning, of de commissaris van de Koningin toen ook nog, daar bewaard is gebleven. Ook in gemeentelijke archieven, hier in Zeeuws-Vlaanderen ook hoor, kun je nog ontzettend veel vinden in gemeentearchieven, maar die correspondentie die is niet altijd volledig. Als je voor de volledige plaatje wil gaan, met akten van aanstelling, sollicitatiebrieven en dergelijke, dat is best leuk. Dan moet je echt naar Middelburg gaan. Ja. Het leuke van de veldwachtersbrieven is bijvoorbeeld ook dat zo'n man vaak laag geschoold was, maar die kon toch wel goed schrijven. Het is een van de weinigen van zeg maar wat wij noemen, of wat in de 19e eeuw genoemd werd, de lagere volksklasse, die schriftelijke sporen hebben nagelaten. En dat is wel leuk om via hun ook eens naar het verleden te kijken. Want vaak zijn het alleen maar rijkere mensen die sporen kunnen nalaten, want dat waren de enigen die dus ze kwamen eigenlijk uit de lagere stand, ja, dat klopt. Maar ze konden wel schrijven, of ze moesten kunnen schrijven, dat was een vereiste. Terwijl dan de landarbeider, die kon niet schrijven. Nee, in de meeste gevallen konden die niet schrijven. Nee. Soms wel een beetje lezen, maar schrijven, dat schoot erbij en ze hoeft ook niet te schrijven. Nee. Maar aan hem, hij moest natuurlijk wel kunnen schrijven en een redelijk schoon handschrift, zodat de burgemeester het ook kon lezen, want hij moest bekeuringen uitschrijven. Ja. En sommige veldwachters deelden om de haverklap een bekeuring uit. En er waren ook veldwachters die zelden of nooit een bekeuring uitschreven. En dat vertekent ook wel een beetje in het beeld. Want als je dan als onderzoeker kijkt hoeveel bekeuringen een veldwachter in de loop van de tijd heeft uitgeschreven voor allerlei verschillende overtredingen. En je ziet naar de gemeente waar zo'n veldwachter opereerde, dan denk je nou. Dat lijkt wel een soort Wild West stadje wat daar plaatsvond, waar moord en doodslag, schering en inslag was. Ik weet niet, misschien was die veldwachter zo streng dat hij ook iedere scheet bekeurde, dat weet ik niet. Een andere veldwachter, een veldwachter in Veren, die had waarschijnlijk andere hobby's, want die heeft in zijn hele leven slechts 1 bekeuring
gedeeld. En wat was het? Dat was een bekeuring vanwege overtreding van de drankwet. Dan moet het wel erg... Toch niet van de burgemeester? Nee, waarschijnlijk niet. Dan had hij het überhaupt niet gedurfd, want hij bewoog zich voornamelijk in hogere kringen, deze veldwachter. Hij was zelfs lid van het Koninklijk Zeeuws Genootschap der Wetenschappen, een van de weinigen. Perls was zijn naam, uit Veren. Een markante man. Maar hij heeft 1 bekeuring uitgeschreven. En dan denk je, wat is die Veren toch wel een zeer rustgevende gemeente. Daar heerst de orde. Maar dat hoeft natuurlijk niet het geval te zijn. Nee, hij was misschien met hele andere dingen bezig. Ja. Zoals meerdere veldwachters. Maar waren er af en toe ook 2 veldwachters of 3 in de... Ja, in sommige gemeenten wel. Ja. Je hebt bijvoorbeeld het voorbeeld van een gemeente als, even kijken, Hontenisse. Daar was aanvankelijk 1 veldwachter, Klingen trouwens ook. Maar op een gegeven moment werd die gemeente veel te groot, waardoor de orde niet meer goed bewaard kon worden door een veldwachter. Ja. Dus dan werd er een tweede aangesteld. Maar dan lag de gemeente vaak ontzettend dwars. Maar dat sloeg weer een gat in de begroting van 350 gulden. Ja. Voor die tijd heel wat. Ja. Dus men aarzelde. En daarom deden ze ook liever een beroep op de Rijksveldwacht, want die hoefde niet uit eigen middelen te worden betaald. Of de marechaussee dan op een gemeenteveldwachter. Ja, oké. Nog meer beeldmateriaal? Ja. Een certificaat, waarbij dus die Baart in dit geval verklaart dat hij dus veldwachter wordt en dat hij dus denkt met succes te kunnen opereren, want hij heeft een soort militair certificaat in ontvangst kunnen nemen, waarbij hij dus kan zeggen, ik heb ervaring in het hanteren van wapens en dat gold als een pre. Deze man die heeft nog gevochten, zoals je ziet, in de onafhankelijkheidsoorlog van België, 1831. Nou, als zo'n benoeming dan eenmaal inging, dan werd er dus zo'n akte van aanstelling aangesteld. In dit geval gaat het ook over die Jacob Baart, die in Sint-Kruis werd aangesteld tot gemeenteveldwachter. Je ziet, dat zijn de voorbedrukte formulieren die de commissaris van de koning en later nog door de burgemeester moesten worden ondertekend. Dat zijn dus akten die je dus in een Zeeuws archief, maar ook waarschijnlijk wel in gemeentearchieven kunt terugvinden. Ja, oké. Er zijn nog wel wat foto's, denk ik, beschikbaar. Nou, iedere veldwachter kreeg een instructieboekje mee. En daarin staat nauwkeurig omschreven. Ik heb het hier trouwens bij me. Ik weet niet of dat nog ingefocust kan worden. Ik weet niet of het mogelijk is. Zo'n boekje ziet er maar grauw uit. En daar staan allerlei artikelen in waaraan een veldwachter moet voldoen. Daar staat bijvoorbeeld ook in wat hem allemaal verboden is en waaruit zijn taken ontstaan. Als je er iets uit leest, dat is het volgende. Het is den veldwachter verboden, artikel 3, te wonen in inrichtingen vallende onder de werking der drankwet of waar enig bedrijf werd uitgeoefend. Drank is een rode draad in het veldwachtersleven. Ja, ik heb het gelezen. Ja. En dat is in het leven van veel mensen begrijpelijk. En wij denken, drank, dat is een manier om een beetje, hoe moet ik het zeggen, frustratie af te reageren. Dat is niet het geval geweest. Er waren op ieder dorp 20, misschien wel 30 kroegen en allerlei etablissementen. Het enige vermaak van mensen was drinken, 's avonds en naar de kroeg gaan waar ook de laatste nieuwtjes werden uitgewisseld. Een soort gemeentehuis was het, een gezelligheidslokaal, een stamlokaal. En een van de taken van de veldwachter natuurlijk controleren of mensen niet echt straalbezopen waren. Maar vooral of men wel op tijd de kroeg sloot om 10:00. En in bepaalde dorpen, bijvoorbeeld in Hansweert, op Zuid-Beveland, liep het soms zo uit de klauw. Er waren zo ontzettend veel dorpen en er waren zo ontzettend veel kroegen in dat dorp. Ik geloof wel meer dan 30 in ieder geval. Begrijpelijk, want het was een havenstadje. Er lagen boten in afwachting naar een passage naar Antwerpen toe. En uitsluitend mannen, je voelt het al aankomen, dus veel cafés en ook veel huizen van plezier. In Amerika worden de cathouses genoemd, oftewel bordelen, waar menig man, althans menig schipper, zijn vertier zocht. Ja. Hansweert kreeg een reputatie op dat gebied en dat werd al gauw het Sodom en Gomorra genoemd. De Sodom en Gomorra plaats werd het genoemd. En die afkorting die zou dan later SGP zijn, een staatskundige gereformeerde partij. Dat natuurlijk niks mee te maken hebben, maar dat is wel een aardige anekdote om dat te vertellen. Ja. Een mooie boerenkar. Ja, dat is zoals ik al zei, dat takenpakket van een veldwachter was ontzettend groot.
Wat je hier ziet, dat is een landinspectie die plaatsvond door een aantal boeren op Zuid-Beveland, Ellewoudsdijk. En achterin pronkt dan de persoon van de veldwachter. Dit keer is het een rijksveldwachter nota bene, want je ziet het ook aan zijn epaulet en zijn rijk gedecoreerde kostuum achter. Zo die, hoe heet dat ding? Die borstel geloof ik, die aan de linkerkant van de borst. Dat was een van zijn taken, ja. Hier werd er eentje gefotografeerd in zijn stoel. In zijn stoel, dat is, als ik me niet vergis, de Jacobus van Ooij, veldwachter uit Klingen. Een van die grote gemeenten waar ik over sprak. Daar is dadelijk nog wel een kaartje van beschikbaar. Dat krijg je dadelijk nog wel te zien. Om een idee te geven van de omvang van zo'n gemeente. Die was soms wel 4000, 5000 hectare of bunders, zoals het toen nog werden genoemd, groot. En zo'n veldwachter, Jacobus van Ooij in dit geval, je ziet, de man is al op leeftijd. Die moest daar lange tijd, ik geloof dat hij van 1840 tot 1880 daar veldwachter was, lange tijd in zijn eentje de orde zien te handhaven. Dat was een onmogelijke man. Van een oude veldwachter kun je niet verwachten dat hij dieven nog in de kraag kon grijpen. Of over slootjes kon springen of wat dan ook. Of snel op zijn fiets kon springen. Ze hadden wel een fiets. Ja, nou in 1880 nog niet. Rond 1900 kwam een veldwachtersfiets wel beschikbaar. Op dat voorflap van dat boek over Bromsnor, wat je in het begin hebt getoond, zie je zo'n veldwachter ook trots getooid met een fiets, een rijwiel. Daar hing ook zijn zwaard over, zijn sabel aan. Ja. Ja. Maar ze hadden nooit een paard of zo? Nee, dat niet. Nee, het is geen Wild Westen. Misschien ook te duur. Ja, dat zou ook wel kunnen, maar daar was hij waarschijnlijk ook niet behendig genoeg voor. Nou, hier heb je ook nog een statiefoto. Kijk eens. Dat is een statiefoto. Een veldwachter zoals die bewierookt werd, Baptiste uit Aardenburg. Ah, ja. Je ziet ook weer wat nooit ontbreekt op een veldwachtersfoto aan de kop van de veldwachter, aan het hoofd. Dat geldt ook voor deze foto van Karreman in, waar komt hij vandaan? Kolijnsplaats, meen ik, of Noord-Beveland in ieder geval. Wat nooit ontbreekt op zo'n foto is een imposante snor, ja, die naar alle kanten gedrukt wordt. Of naar alle kanten gedrukt wordt mag ik niet zeggen. Ja, sommigen drukt een snor wel, deze niet. Deze krulden hem op. Om aan te geven, dat kwam toen in, een beetje in de tijd voordat Wilhelm II zo'n Duitse keizer werd en dergelijke. Ja. Veldwachters, zoals ik al zei, die waren zo onderbetaald in vergelijking met de verantwoordelijkheid die ze hadden, 300 gulden, dat velen gedwongen waren tot het uitoefenen van allerlei bijbaantjes. En soms waren dat er zoveel dat die veldwachtersdienst er vaak bij inschoot. Dit offerblokje, dat is eigenlijk opgesteld een privé-initiatief door een aantal mensen in Brabant, die bij de kerkingang of kerkuitgang dit kistje hadden staan om aan te geven, die veldwachters die hebben het zo zwaar, die verdienen zo ontzettend weinig. Alsjeblieft, iedere cent die u hierin stopt is welkom, want dat wordt dan gegeven uiteindelijk aan die veldwachters om zijn schamele verdiensten aan te vullen. Of die busjes goed gevuld werden, dat weet ik niet hoor. Ongetwijfeld niet. Ongetwijfeld niet. Nee, ik denk het niet. En de opbrengst zal misschien tegengevallen worden. Ik kan me ook niet voorstellen dat mensen zo'n busje zouden vullen met centen. Mensen die net door diezelfde veldwachter op de bekeuring werden gesloten. Nee, dat kan ik me niet voorstellen. Stel dat jij een bekeuring hebt gehad, dan ga je niet nog een keer extra geld. Nee. Zo werkt het. Nou, omdat die veldwachters zo ontzettend arm waren en omdat ze vaak ook weinig rechtspositie hadden, werd er rond 1900 een vereniging opgericht van gemeenteveldwachters. Je ziet hier de Vereniging van Gemeenteveldwachters, een soort vakbond, die eigenlijk zich met één ding wilde bezighouden, dat is gewoon de verbetering van een vast salaris. Je ziet ook op de artikel 1, het eerste doel is het verkrijgen van tractement, pensionering en na volbrachte diensttijd, etc. bepaalde rechten. Het salaris viel nog wel mee, vaak. Maar als ze na afloop moesten worden gepensioneerd, dan daalde het inkomen van zeg maar 100% wat ze eerst hadden tot ongeveer 30% van wat ze hadden. Dat is natuurlijk abominabel laag, want de gemeente zat te denken, wij moeten het allemaal betalen. Er moet voor hem weer een nieuwe veldwachter worden benoemd, in plaats van hem bovendien de pensionering van die anderen. Ja. Vandaar dat die gemeenteveldwachters gedwongen waren vaak tot hele hoge leeftijd door te gaan. Er waren veldwachters die soms tot 90 jaar doorgingen. Nou, dat is ontzettend lang. Zeker voor die tijd, toen de levensverwachting nog veel lager was. Ja. Er zijn veldwachters die ook letterlijk bijna in een uniform zijn gestorven. Ja, in het harnas. Vanwege dat in het harnas zijn gestorven. Ja, dat is ook zo. Ja.
Dit is een trotse veldwachter die het einde heeft gehaald. Dat is veldwachter Zwartelee uit Sint-Jan-Steen, meen ik. Midden op de foto. Krijg je dadelijk nog een te midden van familieleden. En je ziet op de volgende dia, zie je dadelijk nog een uitvergroting van zijn hoofd. Markant figuur. Trots, althans glimlachend. Misschien is hij opgelucht dat hij na verloop van zoveel tijd zijn pensioen in ontvangst mag nemen. En wat mij opvalt is dat ringetje. Ja, dat ringetje, ja, misschien heeft hij dat als afscheid gekregen. Misschien een zilveren ringetje als trofee. Het lijkt wel zo'n piercing af alle letteren, zo'n punk, voordat überhaupt die beweging werd uitgevonden. Ja, iemand die zijn, zoals ik al zei, die zijn einde van zijn veldwachterscarrière nog kon meemaken in, zo te zien, een blakende gezondheid nog. Ja, dat ziet er goed uit, ja. Een van de weinigen die dat heeft kunnen meemaken. Nou, hier hebben we het gebied. Ja, het gebied, dat is dan een dwarsdoorsnede, ik dacht van Hontenisse. Nee, sorry, dat is de gemeente Klingen. Ook een hele moeilijke gemeente was dat om te besturen. Dat gold trouwens aan de andere kant van Zeeuws-Vlaanderen net zo hard. Aardenburg, Ede. Het waren grensgemeenten, ze waren langgerekt. Moet je je voorstellen dat een veldwachter op leeftijd, toen hij nog moest lopen, zijn ronde moest doen door het hele dorp. En om te voorkomen dat zo'n gemeenteveldwachter eigenlijk een shortcut maakte, dus stiekem niet de hele gemeente doorliep, maar af en toe eens een wat verkorte route liep, werden de boeren die het verst van, in dit geval van de stad Hulst, waar die ongeveer begon, tot aan de uithoeken daar, tegen het land van Saftingen aan, daar kwam dat die boer die in de verste uithoek van de gemeente woonde, ook zijn boekje, zijn zakboekje, waarin hij dus zijn bevindingen moest noteren, aftekende om aan te geven dat hij ook die hoek bezocht had. Dus die man die moest zich echt, te leplazeren lopen over een afstand van misschien in totaal wat 20 kilometer, om uiteindelijk zijn taak volbracht te hebben en dan nog een rapport uit te brengen van al hetgene wat hij had meegemaakt in zo'n gemeente. Ja. Zo'n grensgemeente had bovendien nog eens een keer een extra probleem, namelijk er was ontzettend veel last, heen en weer, van smokkel. Nou, daar kon hij ook in zijn eentje nauwelijks iets tegen doen. En van het optreden van ontzettend veel Belgische grensarbeiders die in Zeeuwse polders gingen werken, die daar betrokken waren bij landaanwinning, dijkaanleg en dergelijke, en die door de Zeeuws-Vlaamse landarbeiders nou niet direct werden verwelkomd. Nee. Er waren af en toe complete veldslagen tussen Belgen en Zeeuws-Vlamingen. Ja. Zo rond 1840, 1845, toen ook met name Zeeuws-Vlaanderen geteisterd werd door een enorme landbouwcrisis, waarbij mensen nog letterlijk stierven van de honger. Armoei, ja. En er waren hier in de buurt, in Groede, was zo'n landbouwer of schoondijker, was het Nortier, was zijn naam. Die deed het voorstel om te zeggen, ja god, als de armen minder eten, dan is het maar zo. En laat ze in plaats van brood, dat af en toe bedeeld wordt door de armbestuur, laat ze in plaats van maar paardenbonen vreten, dat is goed genoeg voor hun. Ja, zo werd die tegenstelling nog verscherpt. Ja. Dus ze hadden zo'n hekel aan die man, dat een aantal mannen gewoon een inbraak hebben gedaan bij die boerderij van Nortier. En de boel kort en klein hebben geslagen. Zo. En Nortier ook met het bedreigd hebben met zijn leven. Ja. En dan denk ik, dat kan ik me wel een beetje voorstellen. Ja, oké. Ja. Dat waren dus moeilijke gemeenten in het algemeen om daar echt de orde te kunnen handhaven. Ja. Nou, dat is de laatste, denk ik, hè? Dat is een beetje de laatste, de oude veldwachter, de jeugdboeken van Stamperius. Ook daar zie je weer een clichébeeld van een veldwachter, dit keer in kleuren. Nou ja, goed, het beeld zoals wij nog steeds herkennen van een veldwachter wordt hier nog eens een keer getoond. Ja, nou, zullen we het daarbij laten? Wat mij betreft prima. Oké, nou dan ga ik nu de kijkers bedanken. Oké. Nou, beste kijkers, dit was weer een heel mooi verhaal over de veldwachters in Zeeuws-Vlaanderen en ook daarbuiten. Ik heb er in ieder geval van genoten en prachtig hè, Bromsnor in Zeeland, Albert Kort, geschiedenis van de gemeenteveldwacht 1795 tot 1943. De Champetter, zoals die hier nog wordt genoemd. De Champetter, ja. Garde Champetter, in Frankrijk ontstaan en voor het Zeeuws-Vlaanderen het eerst ingevoerd, omdat de Fransen hier natuurlijk als eerste waren, 1795. Oké, nou, dankjewel. Oké.